Van de andere kant, Engeland, ja, oh ja, ja, daar is hij, oh ja, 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 ja. Of de Denk voor die alle show zoals de Fransen zeggen. Nou, dat was een weekje weer al, hè? Poep hoor, lieve Wiekje weer. De groot wacht even met die krant. We zitten al midden in de uitzending, man. Dan gaan we niet gewoon belachelijk figuur gelijk midden in de krant zitten. We beginnen zoals gewoonlijk met de eerste gammele voorplaat. En die heeft die Oen hiernaast mee weer uitgezocht. Wat is de eerste plaat, de groot? De eerste gammele voorplaat, wat komt er nou voor plaat? Ja, dat weet ik wel, maar welke plaat komt er nou? Oh, van de Honeybus. Hè? Van de Honeybus. Nee, de plaat, hoe die heet? Ja, de Honeybus. Nou ja, we horen wel wat er komt. Ah, de Honeybus. Dus uw brief of uw briefkaart even sturen aan Dik voor mekaar, Nusself Hilversum. Ja. En uw problemen worden dan voorgelezen door die Oenje naast mij. En ik zal er persoonlijk dus even een nuttige tip achteraan gooien. De grote eerste vraag. Ja, geachte heer voor mekaar. Ja. Ik woon sinds 4 jaar in Bilthoven. Ja. Mijn naam is Jansen. Ja. En ons huis is 4 jaar oud. Oh. En dat is onder andere... aan de voordeur. Vandaag geworden, precies. Ja.
En dat is onder andere aan de voordeur te merken. Ja. Deze deur begint langzaam maar zeker kaal te worden. Wat kunnen wij hier aan doen? De voordeur wordt kaal. Nou, ik zal proberen onder een haargroeimiddeltje op te smeren. Zo'n petje. Ja, in het archief. Graag. Ja, oh ja. Zo. Geachte heer voor mekaar. Ja. Mijn naam is Jansen uit Bilthoven. Hey, hebben we die al niet eens gehad? Ja hoor. Ja. Maar de meisjes mogen toch meer insturen? Ja, dat is zo. Oh ja, ja. Maar het kan ook zijn, er zijn natuurlijk zoveel mensen die Jansen heten. Ja, kijk maar in het telefoonboek. Ja, kijk in het telefoonboek. Ja, wat is de vraag? Oh ja. Of was dat de vraag? Om verlichting te hebben in onze tent wil ik een lamp aansluiten op de accu van de VW. Wordt een lekker vis voorgelezen ook, hè? Ik heb al een draad gespannen tussen de VW en de tent, maar dags daarna waren de lampjes doorgebrand. Heeft u een betere... Dat kan ik niet lezen. Secretaris Pie. Oh. Dat is een heel eenvoudige zaak, lijkt mij. Om goede verlichting, goede felle verlichting in de tent te krijgen. Ik dacht gewoon de wagen naar binnen rijden en dan vol licht, dan lijkt mij. Geachte heer voor... Oh, in toch iets lezen? Ja. Geachte heer voor mekaar. Ja. Normaal gesproken, als je het zelf doet, ben je er al aan, dan draait de volgende plaat alweer, hè. Maar alleen zo, het feit zo'n man het voorleest, dat duurt een eeuw, hè. Ik heb van mijn grootmoeder... Maar hij gaat gewoon wachten, stoppen. Een koelkastje georven. Wat heeft hij georven? Een koelkastje. Koelkastje, ja. Maar nu is de deur vastgevroren. Ja. Wat kan ik hier aan doen? Dat zijn veel voorkomende problemen. De deur die vastvriest van de ijskast. Ik dacht dat het eenvoudig was op te lossen door in de ijskast een elektrisch kacheltje te monteren. Ja, dat is heel aardig. Interactief, hè? Nee, in de ijskast. Kacheltje. Ja, maar de brief in het archief. Oh, de brief? Ja, ja, ja. Brief in het archief, ja. Geachte heer voor mekaar, dat is alweer de laatste, Dick. Blij dat het afgelopen is. Ja. Ik heb... Twee luidsprekerboxen, hoge drukboxen. Luidspreker, het man spreekt nog geen woord uit. Luidspreker. Oh ja, luidspreker. Maar ja, laat maar gaan. Gewicht per stuk, sa 10 kilogram. Ja. Circa. Mijn beide speakers wil ik op oorhoogte bevestigen. Ik woon in een flat met vrij zachte binnenmuren. En ik wil mijn buren niet storen. Nou ja, ik zal het even vertalen. Het komt dus hierop neer dat dus de man is, die heeft dus twee loodboxen. En die wil die dus op oorhoogte bevestigen, maar zodat de buren er dus geen last van hebben. Kijk, zie je hoe pittig dat gelijk zo'n vraag gesteld wordt. Wordt verschil nou. Ja. En dat is heel eenvoudig. Ik zou gewoon de speakers dus tegenover elkaar zetten. Ongeveer met een, laten we zeggen, zo'n 30 centimeter ertussen. En dan een beugeltje over de twee loudspeakerboxen heen. En dan gewoon op het hoofd zetten. Dus eigenlijk als het ware een soort koptelefoon krijgt. Dat was het? Ja. Waarom de NCRV-gids? Nou, ik ben er zo vertrouwd mee geraakt. Hè? Geeft alle informatie die ik nodig heb over radio- en televisieprogramma's. In één oogopslag. Dus waarom niet? Meld u aan bij NCRV, Stationsplein 62 in Baren. Nou, mag ik nou ook nog even die belachelijke toestand over die de gids, dat belachelijke kleine ding, hè? Dat moet. Dat moet, ja, het moet, maar het is natuurlijk belachelijk in zo'n programma. Maar ja, we gaan over het volgende onderwerp. Let u even niet op die spot, let u even op mee. En route. Een serie radioprogramma's gemaakt langs de weg door meneer De Groot. Hallo. Hey, je mag wachten tot het toen afgelopen is. Hallo, Fred. Ja. Het toen kan nu weg. Ik heb de aankondiging al gemaakt, hoor. Ik heb hier maar wat wachten. Nou, toe dan man, zegt dan hallo mensen. Hallo fans, mensen. Hier is meneer De Groot.
Ik ben van de week eens naar Brabant gegaan. En daar kwam ik terecht bij een onbewaakte overweg. Hallo mensen, ik ben hier. Ik heb hier naast me iemand staan. Meneer, hoe is uw naam? Harry Beuk. En, Harry Beuk is mijn naam. En mag ik u eens vragen, wat doet u hier? Ik ben onbewaakte overwegwachter. Oh, onbewaakte overwegwachter? Ik bewaak de onbewaakte overweg. Ja, maar is hij toch bewaakt? Nee, want ik let niet op. Oh. Ik let niet op. Ik wacht. Ik ben wachter. Ik ben niet, verder ben ik niks. Ik ben alleen maar wachter. Oh ja, maar als u hier de hele dag bij die overweg zit, dan is hij toch bewaakt? Nee, want ik let niet op. Wat doet u dan de hele dag? Ik wacht. Ja, ja. En hoe bent u dat zo geworden? Heb u dat altijd al willen worden? Of? Ja, ik heb altijd, als kind heb ik het al altijd van gedroomd, onbewaakt overwegwachter. Ik heb even gestudeerd natuurlijk. Oh ja? Opleiding. Is daar een opleiding voor? Ja, daar is een opleiding voor. Ik heb daarvoor heb ik opleiding gehad. Zo. En toen bent u bij de spoorwegen gaan solliciteren? Nee, ik ben er gewoon gaan zitten. Ja, ja. Ze weten ook niet dat ik er zit. Oh, en weten ze niet. Weten ze niks van. Oh. Niet bekend. Maar dan krijgt u toch geen geld? Jawel, wachtgeld. Oh. Ik ben wachter. Ja, ja. En als u nou wat ouder bent geworden, blijft u hier dan gewoon zitten? Of wordt volgende week heb ik mijn tijd volgemaakt. Dan zit ik hier precies 40 jaar. Zo. Heb ik 40 jaar hier zitten wachten. Zo. En heb u dan veel meegemaakt? Ja, ik heb heel veel meegemaakt. Ja, ja. Ik heb heel veel meegemaakt, ja. Ja. En wat bent u van plan om... Hoe bent u van plan de tijd na uw pensionering te volbrengen? Ja, afwachten, hè. Afwachten. Afwachten. Luisteraars, het is weer pak een beet, ongeveer, klokje staat stil. Het is weer tijd voor Hobbykwartier. Presentatie, Dick voor mekaar. Ja, luisteraars, daar is hij dan weer, naar wie ik van harte welke, uw cursist, uw leraar, Dick voor mekaar. Zoals even geleden, een tijd geen Hobbykwartier gehad,
Maar deze keer zijn we dan weer in de jaar. En deze keer had ik gedacht om te gaan maken een kijkdoos. Kijkdoos. Hè? Kijkdoos. Ja, dat zeg ik net, de grote kijkdoos. Kijkdoos is lollig, hè? Dat is altijd leuk, is een leuke kijktijdverdrijf. Wat hebben we nou nodig voor een kijkdoos, luisteraars? Daar hebben we natuurlijk allereerst voor nodig een schoenendoos. Nou heeft de groot toevallig van de week nieuwe schoenen gekocht. Dus die had daar natuurlijk gelijk een nieuwe schoenendoos bij. En nou heeft de groot dus toevallig voor de doos. Kijk eens, ik heb al een gat van voren. De groot heeft hem hier al. Afijn, hier is de doos. Gat van voren. Ja, dat is dus heel belangrijk, luisteraars. Er moet dus bij een kijkdoos, moet dus aan de voorkant, dus ik zal maar zeggen waar... Gat. Een gat. Ja, waar het merkje staat, hè, daar moet dus een gat gemaakt worden. De deksel kunt niet dus... Niet aan de achterkant, hoor. Hè? Niet aan de achterkant, hoor. Ja, dat is onbelangrijk. De groot is gewoon aan de korte kant. En u kunt dus de deksel kunt u rustig weggooien. Dat heeft geen enkel nut. Want er moet dus rood papier over... Heb ik ook gedaan. Kijk eens. Keurig toch? Heel goed. De groot heeft dat hier gedaan. Die goed vastgeleid, toch? Goed vastgeleid. Ja, de groot gaan we nou even aan het woord. Zoals ik dus al zei, met rood papier aan de bovenkant. En de deksel kunt u dus gevoeglijk weggooien, omdat er dus licht in moet vallen in de doos. Papier. Ja, rood papier. En de groot heeft u dan gedaan. En moet je even kijken? Je hebt hem al van binnen helemaal gevuld. Oh, wat dat maakt. Anders kan er toch geen rood papier overheen? Nee, natuurlijk niet. Heel verstandig van de groot. Heel goed van de groot. Nou, dan gaan we eens even kijken wat de groot hiervan gemaakt heeft. Wat de groot, joh. Ik zie alleen twee hele grote dingen. Wat zijn dat nou, de groot? Mijn nieuwe schoenen. I can't stop this feeling deep inside of me. Girl, you just don't realize what you do to me. When you hold me in your arms so tight, you let me know everything's alright. Dan zijn we er weer door, heel iemand geholpen zijn auto aan te duwen
En het bleek iemand van een platenmaatschappij te zijn. Ja. En als dank voor het aanduwen heb ik een plaat van hem gekregen en daar wilde ik graag iets van laten horen. Voor bruiloften en partijen en zo. En dat hou je het feest een beetje op gang. Nou, luister maar. Er is iemand die is gewoon een plaat om het feest een beetje op gang te houden. En voor mij. Als u rechtop staat met uw armen hier, voor te wapen, nog eens later dan wel een handige stuk. Nou, het zegt hij wat je moet doen. De voorspelling is er helemaal niet van. De En die jongen naast mij had de productie, de censuur was weer in handen van die leesmap en uiteraard was ook de techniek weer in handen van Sneetje Piet. Nou, we zijn hier weer doorheen, luisteraars, dit was het dan weer, dit was Dik voor mekaar. Goedemiddag! Mag ik nog even wat zeggen, Dik?